We were surrounded by owls and a lot of deer. The campfire is still warm and also Paul is awake. Good morning, it's that. We will see you later. Hey. Denmark. There you go. Yeah. Scheef. Nee, niet scheef. Count with me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goed. 11. Moto Marini. Yeah. Up to number 12. Ja. Railway station. Hi there. Oh, and a memorable moment. The first hairpin of this year. Jeetje. Oh, it's too steep for the people on the bike. Our first fjord ride is this. It's officially a fjord. Ah. It's not Norway, but still. Very nice. Mooi hè? Moet die brug ook zien hè? Een flink bruggetje hoor. Nee. Healthy people. Cycling, jogging. A lot of people were jogging. Lijkt net op een rondje rijden. Ja. Ja. Ja, daarom. Dus het is een of ander rondje wat we hier krijgen. The little harbor of Vejle. Vejle. Ah, dat zijn die gebouwen die we van het water zagen.
historical buildings. Die huisjes ook. Look at that. I would love to live like this. Dit doet aan de rechterkant weer een beetje aan Slowakije denken. Ja. Ja, zeker wel. Aan de linkerkant totaal niet. Nee. Het is weer de moderne architectuur. This road is quite higher than the houses on the left. Ja. Oh, we rijden gewoon de stad weer in. Die is onverwacht. Die heb ik niet aan zien komen. Oh, steep. Oh, you can see this on YouTube, but this is kind of steep. Nice. Most of the time it's hard to see on film. Yeah, we're going to the gravel. Woohoo! There we go again. I like it. I like it. I like it. Zo, heb je wat laten waaien? Nee. Ik heb er wel over nagedacht, maar ik ben onschuldig. Mooi hier. Ja. Ik stop hier even, waar ik nu ben. Even richting aan. Oep, pas op, linkervoetje is laag. Sorry, rechtervoetje. Ik zet hem even hier neer, want dan kan ik mijn pootje uitzetten. Oh, we zitten hier wel in kerstboom centrum. Left and on the right. Yeah, last summer it was all apple trees and graveyards. And this year it's Christmas trees. I'm eating dust. Ja. Ja, daar ook een plekje waar je kan zitten. Again, a lot of Christmas trees. Tja, time for a drink. Echt gelijk voel ik half jeuken. Big ants. The red big ants. Ah. So, we're not gonna sit there. A great nature. Gravel roads. Really fun.